来自中国四川卧龙的大熊猫星雅和武林，承载着中国人民的良好祝愿，顺利抵达荷兰玻璃汉墓园。今天我们终于以最激动人心的时刻迎来了大熊猫馆正式面向公众开放，这一切都体现了两国人民友谊的升华。中国还与荷兰等14个国家的19个动物园开展了大熊猫合作研究。今天大家可以通过现场的展览了解中国大熊猫保护的情况，中国政府愿意与社会各界继续不遗余力地推进大熊猫保护工作。美丽的荷兰玻璃汉动物园举行隆重的、期待已久的大熊猫开展仪式。在此，我仅代表中国国家林业局表示热烈祝贺，并向积极推进中和大熊猫合作的有关部门和荷兰人民提出衷心的感谢。经过双方一年多来的紧张筹备和精心安排，一座以中国传统宫殿式风格为主体的大熊猫馆竣工，并通过了中国熊猫专家的验收。这是我们组长的家的共同发现，我们后面带一个很有趣的来帮睡得多好的人去一边的公司有帮我们的很有趣的在内容transporteert in een hele korte tijd van 1.5 jaar. En het is zo mooi dat deze dag onderstreept dat het gaat om vriendschap tussen landen, om de betrekkingen. Het jarenlang bloed door Marcel is beloond, maar het is ook de onderstreping van goede betrekkingen tussen beide landen. Aan dit punt past ook dank aan China voor het vertrouwen in Nederland in het algemeen. En dus is ook alle reden om in de komende jaren en altijd steeds te investeren in goede betrekkingen. Ik ben heel trots hoe gedurende de jaren niet alleen de politiek, maar ook heel veel anderen uit Nederland het project hebben ondersteund. We mogen trots zijn op Holland dat we dit met z'n allen hebben bereikt. In het blauw schrijven. Maak je kennis met ze en daarna heel Nederland. Daar zijn we trots op. Want de Boeren en Singa zijn vooral ambassadeurs van een soort genoten in het wild. Singa en Boeren laten ons tegelijkertijd kracht. Kwetsbaarheid van onze planeet. Zwart en wit. Yin en yang. Laat de zachte kracht van deze panda's ons allemaal inspireren om te zoeken naar evenwicht. Evenwicht tussen landen. Evenwicht in de natuur. Last but not least, evenwicht tussen mens en dier. Staan natuurlijk ook voor de levendige belangstelling die Nederland voor China koestert. Nederland en China hebben al zo'n 3 eeuwen handelsbetrekkingen. En dit jaar is het 45ste jaar van onze diplomatieke betrekkingen tussen de Volksrepubliek China en ons Koninkrijk. Als wij, hoe ben ik, China straks de vrijheid gunnen om een nieuwe verblijf te gaan verkennen, gaat het dan ook een symbool zijn voor onze continue zoektocht naar mogelijkheden om onze betrekkingen te versterken. Teken zijn van hoop en dat we verenigde krachten onze natuur wereldwijd kunnen beschermen. Laat het begin zijn van een golf van inspiratie voor een nieuwe generatie. Veel dank voor de Chinese
我深信大熊猫的到来一定会推动两国在林业以及社会经济文化等各方面更广泛的合作，为加深两国人民之间的友谊谱写新的篇章。祝愿中和两国人民友谊长存。